De sponsorloop van basisschool Koningshof stond eigenlijk afgelopen donderdag op de agenda, maar door de weersverwachtingen werd de actie voor Oekraïne uitgesteld naar dinsdagmiddag. En na het zingen van een speciaal lied kon onder een stralend zonnetje een heel aantal rondjes gerend worden voor het goede doel. We staan nu sterk, wij staan voor vrede, wij staan voor open en wij dat delen. Al wat goed is overwint, dat is waar wij voor gaan. Wij hebben elkaar te staan. En we gaan starten! Nou, de kinderen die maken zich toch erg zorgen om de Oekraïne. Het is steeds op jeugdjournaal, op het gewone journaal. En een aantal kinderen had zoiets, we moeten iets doen. Wij willen ook de mensen van Oekraïne helpen. Sommige klassen zijn zelf een actie begonnen, zoals groep 7, die heeft zelf flessen opgehaald. Maar sommige klassen, ja, die zijn te jong om dat zelf te doen. Toen hebben wij als leerkrachten besloten, we gaan een sponsorloop organiseren voor de kinderen. De gebeurtenissen in Oekraïne houden de kinderen van Koningshof ook bezig. Het komt natuurlijk regelmatig terug, kinderen die zich zorgen maken of die zeggen ik heb slecht geslapen. En ze willen toch hun ei over kwijt of ze willen van jou als volwassene net iets meer weten of wat uitleg of wat geruststelling. Nou, heel vaak kijken we het jeugdjournaal, daar zitten ook heel veel filmpjes in. Ja, en een nieuwsbegriples of als je in een atlas aan het kijken bent, toch eens kijken waar die Oekraïne nou ligt. Ja, en hoe betrokken zijn de kinderen? Want u zegt ze maken zich zorgen. Hoe uitzicht dat? Sommige kinderen slapen heel slecht. Sommige kinderen tekenen erover, praten er heel veel over. Maar aan sommige kinderen merk je ook niks. Die vertellen het alleen maar thuis hoe zwaar het op hun drukt. En daarom zetten de ruim 200 leerlingen dan ook letterlijk hun beste beentje voor op het veldje aan de Pettenmakerstraat. Ja, de kinderen die worden per rondje gesponsord. Dus die gaan nu naar huis met ik heb 10 rondjes gelopen of ik heb 20 rondjes gelopen. En dan halen ze het geld op. Dat nemen ze volgende week maandag mee naar school. Dan weten we de totaalopbrengst en die maken we bekend met Koningsdag. Maar als ik zie wat kinderen nu al hebben meegenomen, denk ik wel dat we over de €1000 heen gaan. Dat is een fantastisch bedrag. Dat zou echt heel mooi zijn als we dat voor Giro 555 op kunnen halen. 4 minuten!